Als de plan toegang vinden maaien, zonder in kwarten samen een tiental tiny houses in Boetenpost te kennen. Collectief Lietse Huskes Boetenpost hoopt het god en mij in de markt voen te hebben. Tiny house, dat is Engels voor een Liets huske. Zodat wij het zelf het graagst nemen eigenlijk, een Liets huske. We zijn er toch hier in Friesland natuurlijk. En een Liets huske, dat is eigenlijk een klein, volwaardig, vrijstaande wend van 50 vierkante meter maximaal. Het collectief is net samen ontstien. Een tiental inwoners verneemt dat de druk op de wenningmerk echt oprennen bloot. Een keephuis is net te betalen. Een kele hierhuisprijs begint in het dorp op zo'n €800 in de maand. En dan is natuurlijk nog de wenningstichting. Nou ja, daar is de wachtrij nog langer dan de sneltreinverbinding Ljouwert naar Greenstad. Uiteindelijk binnen dat ik al je wenningen werd ik eigenlijk net echt rondtrokken. Het stuk rijden langs 8 onder dieken wordt nu nog broekt door de kei en de skiep. Maar het collectief hoopt het zo gauw als mogelijk green licht te krijgen om last te kennen. Alleen nog leidt er nog wel in je toekelteam in het paad. Dus zo onder het stuk rijden een saneemde pingo-ruïne liggen. Maar ook daar is een oplossing voor. Ik ben natuurlijk net per se alleen gericht op dit stukje groen. Dit is het eerste wat het meest concreet lijkt. Maar ja, we zijn inderdaad wel. Nou, we weten dat misschien wel een heel lang tijdspad kan Jan en ons initiatief dat we eigenlijk op elk stuk groen wil aanstalten wil mijntje. De politiek in de gemeente Achtkarspelen staat in elk geval achter de initiatiefgroep. Dat wij de hulp verzinnen van de politiek om je beholpen te worden. En dat is unaniem aangenomen. Dus wat dat betreft zit dat er hartstikke goed van bij de politiek.